roeg waarjoet. En dat natuurlijk maar een hudde ontstwarmen gewien betiden stormkracht 9. En dat geldt dan alleen nog voor het kustgebied. En zo zal het joen en vannacht en morgen blijven. Joen en vannacht bewolking, maar ik meestentijds droog waar. En ik ga hege temperaturen staan, 8 of 9 graden. En nog altijd, en ik zei het al, die stormige wind in het kustgebied betekent stormkracht 9. En dat geldt met name voor het watergebied en de kust. Op behoorde plakken via de provincie ik nog altijd een krachtige onthuddewind en hou rekening met windstitten en zwieren windstitten. Ja, en dan zetten we terug naar morgen. Dan begint het nog droog, maar dan hebben we stadig gewoon ruim en lichte ruim. En de temperaturen binnen heeg zijn 9 en 11 graden. Een milde dag van februari. En nog altijd die sterke wind, krachtig onthut, stormig of stormig in het kust- en watergebied, krijgt 8 en 9 uit het zuidwesten waai. Morgen de nacht meer en meer ruim en even een wat minder sterke wind. En dan komen we op sneeuw uit. Ik kan weer een dag maar betiden wie het waar, ruim, lichte ruim, temperaturen 8 of 9 graden en de wind nog altijd uit het zuidwesten en het westen waai, meest zuidwest, matig en krachtig. Ik denk in het watergebied wel eens even hut. Manje, tiese, waasje, oor waar. Jawel, dan hebben we het over zinnen. Hebben we het over droog waar. Hebben we het over dag op zo'n 8 of zo'n graden op manje. Zo'n 6 graden op tiese. En zo'n graden weer op waasje. In de nachten 1 of 2 of 3 graden boven 0. En op plakken frost onder groen. Dat is weer heel hoors, maar wel droog. En we moeten morgen weer even in het roege waasje.